goedemiddag. We zijn hier bij de première van Flashdance. En wij hebben er heel erg veel zin in. We zijn heel erg benieuwd hoe het er aan toe gaat vandaag. En wij gaan ook eventjes uitzoeken wat de gasten verwachten van deze dag en van deze mooie show. Ik heb er heel veel zin in. Ik heb echt de film verslonden. En ik ben ook heel benieuwd hoe dat zeg maar, geadopteerd is naar de bühne. En het is wel echt, ik ben ermee opgegroeid, dus ik ben echt super benieuwd. Ik heb de film gezien wel 30 keer. Dat was, ja, ik was er echt ontzettende fan van, dus ik ben ontzettend benieuwd wat het geworden is. Wat is je favoriete scène in de film? Nou, toch wel die dansscène met dat water, als ze op die stoel zit zo, en dat het water dat komt, die auditiescène, waanzinnig. Heb je de film gezien? Nee. Niet? Nee, ik heb de film niet gezien. Okay. Eigenlijk heel erg, het is een hele classic, toch? Eigenlijk wel. Ja. Nee, ik ken de stukjes wel met de beenwarmers en zo. Met de beenwarmers? Toch, zo, ik dans dan toch wel. Ja, precies dat. Ja. Je chaperon heb je niet bij je vandaag. Nee, dat klopt. Nee, Anouk Maas die had iets anders te doen vandaag. Die schijnt hier op toneel te staan met een bak water. Dus ik ben heel erg benieuwd. En ik weet zeker dat het fantastisch gaat doen. Dus ik ga ervan genieten. Anouk, ik ben heel benieuwd. Ik vind het leuk voor haar. Ja? Ja, ik vertelde net, en daar was zij toevallig ook bij, dat we naar Sound of Music zijn geweest. En daar speelde zij Liesel. Toen was ik al heel erg van de onder de indruk van haar. En Hairspray heb ik gezien, dus ik ben nu, ik vind het zo leuk voor haar. Ik ben heel benieuwd naar Jim en ik ben alweer trots op hem. Hij heeft nog niks gedaan, knap hè. En ik heb een voorstukje gezien ook van Jim en van Anouk samen. En zij klonken zo mooi samen. Het was ook echt een supermooi nummer, ik kende het niet. Over mij was zo gekleurd. Hou op. Maar merk dat jij me langzaam anders ziet. Hou op. Ik zie toch dat er iets met ons gebeurt. Voel jij dat niet? Een man als jij, daar past een vrouw als ik niet bij.